ga me er niet te druk om maken. Ik denk dat het beste is als ik dat gewoon loslaat. Aan de ene kant gaat het heel traag, maar aan de andere kant is het ook weer snel voorbij. En nu is de gezelligheid in huis. Nee! Goedemorgen, het is donderdag, ik moest er even over nadenken. Het is wat later in de ochtend, we zijn best wel een tijdje al wakker. Maar opstarten is momenteel lastig. Het gaat vandaag wel iets beter dan gisteren, dus dat is heel prettig. Ik ga het er verder niet te veel over hebben. Zij heeft al een heel stuk schoolwerk gedaan, die is zich nu aan het aankleden. Want ik heb zoiets, kijk even of een van je vriendinnetjes in de buurt ook er is, dat je even lekker kan spelen. Toch even lekker sociaal zijn. En ik ben thee aan het zetten. En ik zie vandaag hoe de dag loopt. En wat ik kan filmen. En wat leuk is en wat niet. Ik ga me er niet te druk om maken. Ik denk dat het beste is als ik dat gewoon loslaat. En ja, we gaan het gewoon zien. We zijn al even verder. En zij heeft op de computer alles af. Dus die is nu lekker aan het lezen. In het dagboek van de muts. Ze is helemaal gek op die boeken. En ze wilde buiten spelen, maar geen van de vriendinnetjes is er om buiten te spelen. Dus ze heeft mijn broertje gebeld en ze gaat zo met oom gaan ze wandelen en Pokémon vangen. Want dat vinden ze altijd heel leuk om samen te doen. Wandelen? Ja, die moet toch lopen om die dingen te vangen? Nee hoor, ik hoef niet te lopen. Oh, jij denkt dat je stil kan staan en dat het dan vanzelf gebeurt. Je moet naar plekken lopen. Dus dat is helemaal leuk. Dan heb jij ook even lekker je buiten en je beweging. Het leuke is nog, normaal moet jij natuurlijk voor het donker wordt binnen zijn. En met oom, als je iets later binnen bent, is het ook niet erg. Want met je oom mag je ook wel als het al een beetje donker wordt buiten zijn. Dus dat is wel prettig. Dan heb je wat ruimer de tijd, aangezien het zo verschrikkelijk vroeg donker is natuurlijk nu. En ja, ben elke keer kleine dingetjes aan het doen. En dan weer mijn rust aan het pakken. Dus elke keer echt 2 tot 5 minuten iets doen en weer... plat. Maar goed, de dag, ja, hij, aan de ene kant gaat het heel traag, maar aan de andere kant is het ook weer snel voorbij. Sarah, die is weer terug. Die heeft lekker een uurtje buiten gewandeld met oom. En nu is de gezelligheid in huis. Het is Just Dance tijd. Je gaat goed, schat? Mag ik ook met me dansen? Nou, ik zou echt willen dat ik het zou kunnen. Maar niks liever. Dit nummer is makkelijk. Nou, Sarah, jij denkt dat ik dit allemaal kan nu. Was het maar zo'n feest. Dit is echt een leuk dansje, hè? Wij gaan Mario Kart. Ja, we moeten toch iets nu? En deze cup heb ik nog niet. Dus hij staat op mijn account, toch? Ja, je had hem wel, maar je hebt hem op 1 ster gehad. Op 1 ster, ja. Elke keer bij een van die banen voor de finish krijg ik allemaal wapens op me. Dus ik red niet. Weet je wat ik nou zit te denken? Dat is wel grappig. Opa kijkt natuurlijk ook de vlog, maar opa die heeft nu een paar keer mee gespeeld. Dus die snapt zelfs waar we het over hebben met wapentjes. Dat is wel grappig. Ja. Nou, ik sta eerst. Kijk of het me lukt om 4 banen eerste te zijn. Weet je, mama? Mij maakt het niet uit of ik heel de tijd eerste ben. Maar als ik bij de finish eerste ben, maakt het... is het goed. Ja. Nou, zo is het ook. Ja. Ik heb deze eerste, je bent nu derde. Oh, je haalt hem mooi in. Je kan wel een wapen schieten, maar dan raak je jezelf. Dumbo. Doorrijden. Oh, dat is echt zonde. Dat komt omdat hij steeds dicht wil gaan. Nee, je gooide die, je had die wapens niet moeten gooien. Je reed zelf in je eigen banaan. Maakt niet uit. Goed zo. Ik was 2. Ja. Dus mijn max is eigenlijk 2. Oh, oké, okay, goed zo. Nou, kom op. Weer voor de finish. Wapen, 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 wapen. Weer 2. Nee! Zag je dat? Ja. Ik krijg 5 wapens net voor de finish. Echt. Wij hebben lekker Burger King. En tot dat Burger King. En Marco zou koken. Nog kippies en kipnuggets. En Marco die heeft alleen maar hamburgers. En we hebben heel veel patatjes.
Het is weer een beetje een dag met ups en downs geweest. Na het eten was namelijk een down. En daarna hebben we Penosa gekeken. En heb ik eigenlijk alleen maar even gelegen en af en toe gelopen. En nu ga ik naar bed. Morgen fysio. Dus ik hoop dat dat echt heel veel gaat doen. Het is even spannend. Maar we gaan het zien. Ik ben van nu moe. Ik hoop in ieder geval dat de nacht net zo goed was als de vorige nacht. Want de vorige nacht had wel echt goed gedaan. Maar dat is net als gisteren gewoon afwachten. Ik wil in ieder geval de vlog nog even afsluiten. Ik hoop dat je nog wel een duimpje en een leuke reactie achterlaat. En ben je niet geabonneerd, vergeet niet op abonneren hieronder te klikken. Dan zie ik je morgen weer. En hopelijk met een leukere dag. Doei doei!